Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. En wij zijn vandaag de gast bij Bar Salut in Axel. Prachtige locatie. En ik word hier vergezeld door twee dames. Ellen van Troost, Onbegrensd Zeeuws-Vlaanderen. Welkom. Dankjewel. En Meike van Rooij. Ja, klopt. Van Roots. Klopt helemaal. Dames, welkom. Fijn dat jullie er zijn. En we gaan het natuurlijk hebben over mensen die terug gaan keren naar Zeeuws-Vlaanderen. Want dat is toch wel een belangrijk onderwerp in deze regio. Allereerst, Ellen, wil jij eens toelichten wie en wat is Onbegrensd Zeeuws-Vlaanderen? Ja, Onbegrensd Zeeuws-Vlaanderen, dat is een netwerkorganisatie. Ja. En wij zetten ons in om onze regio te promoten als een unieke regio om te wonen en te werken. En dat doen we met een aantal organisaties samen. En onze focus ligt dus op wonen en werken. En de doelgroepen specifiek waar we ons voor inzetten, dat zijn jongeren, dat zijn terugkeerders en internationale werknemers. Okay. Daar gaan we het zo meteen nog even over hebben. Meike, Roots is vergelijkbaar, maar toch ook weer anders. Ja, Roots is een netwerkorganisatie voor jongeren, young professionals en studenten. En het unieke eraan is, wij zijn een stichting, maar belangrijk is, wij zijn voor en door jongeren. Dus we hebben 35 actieve jongeren, Roots Academy leden noemen we dat, die eigenlijk al onze activiteiten organiseren. Dat is leuk. De gemene deler van jullie alle twee is natuurlijk de terugkeer van jongeren naar Zeeuws-Vlaanderen. De traditionele gang van zaken, zou ik maar zeggen, is dat je natuurlijk je middelbare school, als je hier vandaan komt, natuurlijk afrondt. En dan kiest voor een opleiding. En dat kan in Zeeland zijn natuurlijk, maar dat kan ook in gevallen buiten Zeeland zijn. En hoe dan verder? Ja, ik wil daar wel iets over zeggen. Het is natuurlijk afhankelijk van wat voor opleiding je gaat volgen. Of je een keuze maakt om hier te blijven of buiten de regio een opleiding gaat volgen. En we zien dat zo'n 50% van de scholieren dat die vertrekken. Dus 40 tot 50% gaat een opleiding elders volgen, buiten de regio. En dat heeft er ook mee te maken dat je ook in Zeeland helaas niet in de breedte alle opleidingen kan volgen. Nee, dat is inderdaad zo. Waarop maak je op een bepaalde leeftijd, tijdens je studie, een keuze om buiten Zeeland te gaan studeren? Wat zijn daar, welke redenen hebben we dan? Of hebben de jongeren dan? Ja, wat wij vooral zien is natuurlijk opleidingsaanbod, maar ook wat voor baan kun je er later mee doen. En ik denk dat daar ook een rol zit voor ons allemaal, want er is eigenlijk in Zeeland veel meer mogelijk dan nu bij de jongeren soms bekend is. Er ligt toch soms een beetje een stigma op bepaalde sectoren. Dus ik denk dat daar ook een rol ligt voor ons allemaal om dat duidelijk te maken. En dat is niet alleen op het gebied van de opleidingen, maar ook levenskwaliteit en wat er allemaal te beleven is hier. Ik denk dat jij net iets aangaf wat misschien wel heel belangrijk is. Het beeld leeft bij de jongeren. Ja. Dat betekent dat er wel mogelijkheden zijn, maar dus ze niet te zien zijn, niet gevonden kunnen worden of op zijn minst niet zichtbaar genoeg zijn, denk ik. Ja. Dat klopt, neem ik aan, hè? Want... Ja, daar proberen wij ons natuurlijk allebei eigenlijk voor in te zetten met onze organisaties. En dan het brede stukje. Wij zien dat het er voor jongeren eigenlijk gaat om 3 dingen. Wonen, werken en beleven. Werk is steeds meer hybride geworden, daar kun je flexibel in zijn. Maar het gaat echt om die binding en ja, die 3 factoren spelen daar gewoon een belangrijke rol. Ellen, wat doen jullie eraan om allerlei activiteiten, neem ik aan, om jongeren terug het beter beeld van Zeeland en Zeeuws-Vlaanderen te geven natuurlijk, om weer terug te keren? Wat voor acties ondernemen jullie daarin? Nou, ik kan bijvoorbeeld een voorbeeld noemen wat heel belangrijk is voor jongeren als ze terug willen keren. Dat is dat er goede passende huisvesting is. En wij hebben ons samen met Roots ook ingezet ook rond dat thema. En we hebben samen onderzoek gedaan naar wat nou woonwensen zijn van starters op de woningmarkt. Want zij hebben een bepaald beeld en wij willen dan kijken van wat zijn hun wensen en wat is er in de praktijk mogelijk op dat gebied. En zo hebben
hebben we dan samen ook een activiteit Move to Your New Roots georganiseerd voor het tweede jaar op rij. Om die jonge starters die of een huis gaan kopen of een huis gaan huren, om die van de juiste informatie te voorzien. Dus dat is even een heel concreet voorbeeld. Ja, concrete actie. Wat zijn dingen die Roots organiseert of actie onderneemt om de jeugd, de jongeren weer terug te krijgen? Ja, wij beginnen eigenlijk al op de scholen. Dus wij doen daar een aantal workshops, zodat we al op middelbare scholen eigenlijk die eerste binding proberen te leggen met jongeren. Want we zien dat dat heel belangrijk is. Ook al gaat iemand een aantal jaren studeren buiten de regio, zorg dat je die binding houdt, dat ze de binding houden met elkaar. Ja. Dus daar proberen wij op in te zetten. We hebben morgen ons grootste event van het jaar. Dat is Roots, dat is ons netwerkevent. Waar we eigenlijk ook altijd werken aan een aantal thema's. Laten zien wat voor moois er allemaal is in Zeeuws-Vlaanderen. Jongeren laten connecten met bedrijven. Maar ook een stukje bouwen aan skills van de toekomst. Ja. Dat evenement, dat Roots-evenement, dat is speciaal voor de jeugd. Speciaal voor jongeren. Om natuurlijk, en ik zag in de aankondiging dat het gaat over 2050, dus dan zijn we over 25 jaar. Ja. Dat is misschien wat futuristisch, maar het geeft natuurlijk de jeugd wel een beeld van dit is hoe we het zouden willen zien. En dat klikt met mijn beeld hoe ik mijn leven zou willen invoelen. Ja. En dan proberen we ook zeker te koppelen aan de initiatieven die er natuurlijk zijn. Elke regio telt. De regio-deal, er wordt heel veel op dit moment ook vanuit de politiek aandacht geschonken aan Zeeland. En laten we dan de jeugd het woord geven om dat mede te kunnen vormgeven. Ja. Jullie doen daar inspanningen voor om de jeugd weer terug te krijgen. Zijn daar cijfers van bekend wat het resultaat daar op dit moment van is? Want Nou, er wordt al heel lang jongeren gevolgd. En ook dit aspect van wat gaan jongeren doen als ze vertrekken uit de regio, komen ze terug. En dat doet de Hogeschool Zeeland. En we hebben recent ook weer nieuwe cijfers gezien. En dan zien we wat ongeveer een kwart van de jongeren komt terug. Dus 50% vertrekt en een kwart daarvan die komt maar terug. En wij vinden het natuurlijk heel belangrijk dat dat een grotere groep is. Nu zijn er recent nieuwe cijfers en dan zien we dat de groep die vertrekt, die wordt kleiner. En de groep die terugkomt, die wordt groter. Dus dat zou zeg maar een eerste positieve trend en ontwikkeling kunnen zijn. Ja, dus daar zijn we heel blij mee. Maar er gaan minder mensen weg, dus minder jongeren weg. Ja. Wat is daar de reden van? Weten we dat? Waarom minder jongeren ervoor kiezen om buiten Zeeland een studie te gaan doen? Nou, volgens mij kan jij die ook goed beantwoorden. Ik zou ook denken dat het ook tegenwoordig, zeker als je het gebied van huisvesting, ook als student niet meer zo eenvoudig is om in de grote steden aan een leuke studentenkamer te komen. Ja. En dan wordt ook eerder, en daarnaast wordt er natuurlijk ook heel veel momenteel werk ingestoken om ervoor te zorgen dat er een heel breed onderwijsaanbod is in Zeeland. En dan mag je ook best wel over de grens kijken richting België. Wat ik daar wel nog zou zeggen is, wat nog steeds een probleem is mobiliteit, de bereikbaarheid. En ik denk als we dat puzzelstuk kunnen opvullen, dat er echt nog veel meer mogelijkheden zijn. Ja, want nu we het daar toch over hebben, wat is nou een reden om terug te keren voor de jeugd naar Zeeland? Nou, we hebben onderzoek gedaan onder jonge starters en hebben ook gevraagd van als je terugkomt naar Zeeland of Zeeuws-Vlaanderen, wat vind je dan heel belangrijk? En dan geven zij aan dat ze het belangrijk vinden om terug te komen voor vrienden en familie. Dat ze passend werk ook hier wel vinden en de rust en de ruimte. Dus zij zijn uitgevlogen, hebben in een stedelijke omgeving gewoond, maar de rust en ruimte die ze hier vinden, die vinden ze ook belangrijk. Ja, de stedelijke omgeving van Zeeuws-Vlaanderen is natuurlijk een andersoortige stedelijke omgeving dan Amsterdam, Utrecht of alle andere grote steden natuurlijk. Ja. Daar zit verschil in. Maar ik kan me ook voorstellen dat jongeren wel zoiets hebben van jongeren, ik ga een studie doen omdat ik dat leuk vind, omdat ik daar affiniteit mee heb, omdat ik dat graag zou willen. Maar als ik terugkom, is er in mijn vakgebied geen werk. Althans, dat is dan een beetje de opmerking natuurlijk. Dat heeft denk ik twee kanten. De ene kant is natuurlijk van onbekend maakt onbewind natuurlijk. Aan de andere kant, het is soms ook voor bepaalde vakgebieden wel zo dat er hier minimaal of geen werk is.
Ja, en dat is natuurlijk ook iets wat je niet direct kunt oplossen. Als ik naar mezelf kijk, heb ik bewust ervoor gekozen om naar hier te komen. Omdat ik denk dat Zeeland een aantal unieke aspecten heeft. In mijn geval was dat dan de bereikbaarheid tussen een aantal grote havengebieden. Maar je kunt natuurlijk niet voorkomen dat je niet altijd alle werkgebieden kunt aanbieden. Nee. Het enige wat we kunnen doen, zoals gezegd, is ervoor zorgen dat we bekendmaken wat er hier allemaal is. En dat we daar ook uitstralen hoe trots we daarop zijn. Ja. En ik denk ook dat we juist nu unieke mogelijkheden hebben in Nederland. Om in bepaalde sectoren te kunnen groeien. Die ook echt wel aansluiten bij het gevoel van jongeren. Om bewust bezig te zijn, om te gaan met de toekomst, met het milieu. En van betekenis te kunnen zijn. Ja. Ja, en ik heb ook wel een mooi voorbeeld van jongeren die teruggekeerd zijn, die in de culturele sector actief waren. En die hebben een eigen onderneming opgericht. En je ziet dan, doordat zij de stap zetten om dan hier te investeren, trekt dat ook weer andere jongeren aan die dan zien, oh, maar als ik dit soort werk doe, dan kan ik dat ook doen in Sales Vlaanderen. Dus in die zin kunnen we natuurlijk zelf ook daarin stappen zetten om het aantrekkelijker te maken. En die voorbeelden dan ook goed en actief uit te dragen. Nee, daar heb je natuurlijk wel een punt natuurlijk dat als je iets van iemand anders ziet, een voorbeeld ziet, dan dat trekt dat ook weer aan natuurlijk. Dus is het soms misschien ook wel eens ideeën maken, ideeën genereren of mogelijkheden creëren, waardoor ze op een andere manier naar gaan kijken. Ja, en ik heb zelf ook in de Randstad gewerkt en ook daar mijn eigen onderneming gehad. En ik denk, als je ziet, daar heb je altijd heel veel concurrentie. Want als jij bijvoorbeeld een opdrachtgever gaat benaderen, dan zijn er misschien nog wel 50 andere mensen waar ook uitgekozen kan worden. En ik ervaar zo hier in Zeeland en in Sales Vlaanderen is die concurrentiedruk natuurlijk gewoon minder. Ja. Dus in die zin ervaar ik ook wel gewoon meer ruimte om ook voor ondernemers, jonge ondernemers, om zelf initiatieven te nemen. En wat ik ook wel merk, want ik noemde net het voorbeeld van de culturele sector. Die jongeren die daar dus nu in terugkomen, die ondersteunen elkaar ook. En die vormen een netwerk. En op die manier kunnen zij samen ook weer grotere opdrachten aan dan dat je als eenpitter aan het werk bent. Dus ik vind het ook heel mooi om te zien dat ze dan niet gaan concurreren, maar dat ze dan bedenken van er is werk genoeg en wij gaan afstemmen. En op die manier kan je natuurlijk heel mooi ontwikkelen. Ja. Jullie hebben allebei natuurlijk een vergelijkbaar verhaal als het hierover gaat. Jij bent ook buiten de regio geweest, Maaike, voor te gaan studeren. Je bent toch teruggekomen. Ja, vertel. Voor mij was dat, moet ik eerlijk zijn, een bewuste keuze. Als ik kijk naar mijn oude VWO-klas, daar is op dit moment ben ik de enige die nog in Zeeuws-Vlaanderen woont. Okay. Maar zoals gezegd, dit sloot eigenlijk uniek aan bij waar ik voor wilde gaan. Een combinatie van bedrijfsmanagement en in de maritieme logistiek. Dus waar zit je dan beter hier tussen een kruispunt van grote zeehavens? Ja. Dus voor mij was het heel duidelijk vanaf het begin. Maar ik kan wel goed begrijpen dat als je eenmaal verhuisd bent en je dan inderdaad terugkeert naar een situatie waar je originele netwerken niet meer is, dat een grote stap is. En daarom denk ik dat het zo belangrijk is om juist die binding te blijven behouden met die jongeren. Al is het maar, ik kom in het weekend terug om nog bij de voetbal een wedstrijd te spelen, dan heb je die binding nog. Ja, dat klopt. Ellen, wat is jouw verhaal daarover? Ja, ik ben op 18-jarige leeftijd vertrokken uit de regio met het idee, wat vaak op die leeftijd veel jongeren hebben. Nou, ik ga weg en ik kom hier nooit meer terug. Maar ik ben op mijn 38ste teruggekomen. Ik woonde op dat moment in Rotterdam. En ik heb man en 2 dochters toen mee teruggenomen naar Zeeuws Vlaanderen. Kijk. En het had er voor mij mee te maken van, ik woonde in een grote stad, in een super druk bevolkte wijk. En ik ben zelf opgegroeid in Kloosterzande en ik heb daar een hele fijne jeugd gehad. En ik wilde mijn kinderen die 8 en 10 jaar waren eigenlijk naast de stad ook wel in contact brengen met, hoe is het om ook op het platteland op te groeien en meer ruimte te hebben. Dus toen zijn we hier komen wonen en dat is een hele goede stap geweest. Jullie wonen hier nog steeds, dus dat neem ik zeer goed. Ja. Nou, inmiddels zijn mijn kinderen natuurlijk alweer uitgevlogen en die wonen zelf dan ook weer in andere delen van het land. Dus ik hoop dat zij ook nog wel een keer terugkeren naar Zeeuws Vlaanderen gaan zijn. Ja.
Nu heb ik toevallig 2 kinderen die inderdaad net 2 jaar weg zijn, zou ik maar zeggen. Nog 2 jaar minimaal te doen hebben. Wat zijn nu tips om de jeugd betrokken te houden bij Zeeuws-Vlaanderen en de gang om terug te komen? Hè? Dus het terugkomen naar Zeeuws-Vlaanderen makkelijker te maken. Ik denk ook dat we wel moeten investeren om te proberen die samenwerking op te zoeken tussen scholen en bedrijven. Probeer maar eens alvast een stage hier bij een lokaal bedrijf te kunnen regelen. Ja, dat is al een eerste contactmoment. Ook het verenigingsleven heel belangrijk, daar hoort cultuur en kunst ook bij. Ja. Dus zowel het hobby, maar ook al proberen die integratie te zoeken. Misschien kun je zelfs wel een scriptieopdracht schrijven voor een lokaal bedrijf. Ja, zoiets is wel heel waardevol. Je ziet van de studenten die hier lokaal een stage doen, dat er daar ook een groot deel direct een baan aangeboden krijgt en daar makkelijker terug naar hier komt. Ja, en voor mij is het super belangrijk om de bereikbaarheid hoog te houden. Want zelfs als je wel wilt, maar je doet er 6 uur over om hier terug te komen, dan vergaat soms de bereidheid om terug te keren je wel. Die kan ik me iets bij voorstellen. En dan is inderdaad bereikbaarheid en openbaar vervoer is inderdaad een goed onderwerp van gesprek. Ja. Waardoor je eigenlijk gewoon een negatieve lading krijgt op een gegeven moment. Ja. Dat is niet de bedoeling. Dus, heb jij nog tips voor mensen die inderdaad studerende kinderen hebben die niet meer of niet frequenter meer in Zeeland wonen om die terug te krijgen naar Zeeland? Nou, ik heb wel een voorbeeld van mijn dochter, dat is wel van een tijdje geleden. Maar die heeft Chinees gestudeerd in Gent. En zij heeft in die periode een workshop op het Reinaert College gegeven over Chinese taal en cultuur. Dus op het moment dat je in feite over de grens gaat en toch nog in feite een soort van dicht bij huis studeert, kan je zoiets ook, kan je dat ook betekenen dan voor de school waar je zelf op gezeten hebt. Dus nou, dat vond ik wel een leuk voorbeeld. Ja. Weten jullie überhaupt, degene die nu dus niet in Zeeland studeren, welke mensen dat zijn om daar contact mee te houden? Of, dit is natuurlijk lastig in kaart te brengen gezien privacy-omgeving dingen, verwacht ik. Nou, Roots doet dat wel, hè? Ja, dat proberen wij. En dat is heel belangrijk. Vandaar dat je eigenlijk ze al oppikt op het moment dat ze nog hier op middelbare school zitten. Dat je die contactgegevens opdoet en daar met elkaar in contact blijft. En dan zien we ook dat er momenten zijn, zeker de eerste 2 jaren van de studie, dat mensen wat minder actief zijn en minder geneigd zijn om voor bijvoorbeeld een evenement wat wij organiseren of een lokaal festival terug te keren. Maar als je maar zorgt dat je in contact blijft en blijft zenden eigenlijk, dan is er echt wel toch een groep jongeren die ook dan weer terug zegt, oh ja, Roots, Zeeuws-Vlaanderen, daar heb ik van gehoord, dat is leuk. Ja, helder verhaal. Jullie hebben vast en zeker een website waar mensen op kunnen kijken? Zeker, roots.nl. Roots.nl, Roots is met OOTZZ? Ja, klopt. Uit mijn hoofd. Klopt. Want het is iets anders gespeld dan we misschien verwachten. En dat geldt voor Onbegrensd Zeeuws-Vlaanderen, geldt dat ook natuurlijk dat er heel veel dingen terug te vinden zijn op een website, mochten mensen daar informatie over willen zoeken. Ja, en wat misschien nog fijn is om te vermelden, is dat wij blogs hebben op onze website, waar dus mensen die de stap gezet hebben om terug te keren naar Zeeuws-Vlaanderen vertellen over hoe dat proces gegaan is. En we hebben ook contacten met mensen die bijvoorbeeld in Amsterdam wonen en zeggen van nou, wij komen altijd heel graag terug. En dat zijn van die potentiële terugkeerders. Ja. Dus daar kan je inspiratie halen. Top. Nou, dan weten we over dit stuk nu even heel veel meer dan wij tot op heden weten. Fijn dat jullie hier waren. Fijn dat jullie daar uitleg aan wilden geven. En fijn dat jullie de actie doen om inderdaad de jeugd weer terug te krijgen hier in Zeeland. Dank daarvoor. Dank voor jullie aanwezigheid en ik wil de kijkers bedanken voor het kijken en graag tot een andere keer.